dit is Songfestival Update. 12 points goes to. En vandaag gaan wij weer landen beoordelen. We beginnen bij Azerbeidzjan. Azerbeidzjan, dat is mijn favoriet. Daarna Ierland. En daarna Portugal. Portugal, ja, dat zijn de drie van vandaag. En we hebben er weer zin in. Denk ja. ik tenminste. Eén na laatste week, hè? Is het alweer zover? Ja. Zo. Volgende week hebben we de uitslag. De uitslag. Ik had al een jeuk. Ja, waar heb je last van? Ja, overal een beetje. Als ik nu het erover heb, krijg ik ook wel een uitslag. Ah. We gaan naar Azerbeidzjan kijken. True. Van Chingris of zoiets. Zo, wat vonden we hiervan? Ja. Jij genoot zichtbaar. Ja, nee, ik vond het het refrein, dat knalde echt lekker en het was echt goed. Ja. Alleen dan vond ik dat de coupletten dan echt, die waren te langzaam of zo. Ik vond het verschil tussen de refreinen en de coupletten te groot of zo. Benieuwd hoe het live gaat klinken, hoe de act eruit ziet, want dat duurt natuurlijk ook heel veel. Voor de rest... Nou, wel gewoon een middelmaat, zeg maar. Ja, want dat vraag me wel vooral af, hè. Dat kun je bij elke videoclip afvragen. Ja. Maar als je natuurlijk naar Duncan kijkt, die natuurlijk ook in een zwembad, hè. Dat is elkaar overgenomen. Maar die verwacht je dan natuurlijk heel rustig op het podium straks. Omdat dit best wel een up-tempo nummer is. Ja, die verwacht je met een gek dansje en achtergrond. Ja, maar dat krijg je uit deze clip weer niet voldoende mee. En wat gaat er dan gebeuren zodra dat langzaam de refrein weer wordt ingestart? Of compleet weer wordt ingestart? Ja, en dan dimmen de licht en dan staat hij zo helemaal zo te kijken. Ik vind dat te veel afwisseling. Het is te veel verwarring voor mij. Ja, maar dat is alsof... jij niet aan. Nee, dat kan ik echt niet meer aan. Nee, met mijn leeftijd gaat het allemaal niet meer. Oh, ik dacht dat we doelden op iets anders. Oh. Maar dat maakt niet uit, dat ga ik niet vandaag zeggen. De punten, Daniel. Hoeveel punten? Wil jij niet eerst? Nee, jij mag eerst. Nee, jij mag eerst. 6 punten voor mij. Zo, dat is hoog. Voor mij 5. Oké, mooi. We gaan meteen snel door. Naar Ierland. Every time I'm with somebody, I'm confusing him with you. Anywhere I go reminds me of the things we used to do. And I dreamed about the street. Nou, jij bent duidelijk niet echt geamuseerd door dit nummer, hè? Niet nee, het is een beetje een sufnummer. Een sufnummer? Ja. Het is een beetje wat Ierland vorig jaar ook stuurde. Nou ja, ik ben er fan van. Ja, dat weet ik. Ik ben altijd van sufnummers fan. Maar ik ben zelf ook een beetje suf. Maar voor de... Inderdaad, dat bedacht ik me dus ook. Van een aantal landen kan je gewoon al van tevoren voorspellen wat voor nummer zij sturen. Ja. En dat is met Ierland ook zo. En we vergelijken met de afgelopen jaren. Het is dat liedjes. Vergelijk niet met 100 jaar geleden. Ik vind het ook niet als je dit vergelijkt. Als je dit in het plaatje bij de andere inzendingen past. Maar jij doet de vorige aflevering. We moeten alles zonder context zien. We moeten het gewoon zo bekijken. Ja, nou ja, surfnummer. Ja, maar ik bedoel... Dat ik vind dit leuke muziek ofzo. Dit is muziek die dat ik leuk vind. En dat ik ook dit soort muziek... Misschien moet ik gewoon naar Ierland emigreren ofzo. Ja, maar op het Songfestival vergeleken met de rest is dit niks. Alleen, ik vind dit wel altijd leuk muziek. Niks. Het zit weer van, ik schat het in de middenmoot. Maar niet door naar de finale. Nee. Nou, oké. Okay, hoeveel punten? We gaan een beetje off-topic. Hoeveel punten? 22 punten geven? Nee, natuurlijk 22. Nou, laat ik er 10 vanaf halen. Nee, ik geef... Nee, je had er 20 vanaf. Ik geef 3 punten. Nou, mooi aantal voor mij, om het toch een beetje... Hè? Team Sara, 5 puntjes van mij. Dat maakt bij elkaar 8. We gaan door naar Portugal. Heb je hier al wat van gehoord? Want hier kan je niet omheen. Hè? Dit is zo bizar. Nee, dat heb ik niet gehoord. We gaan kijken. Wacht, ik ga het eerst aankondigen. Oh, sorry. Zo doen we het altijd. Ja, maar even, doe eens een keer wat anders. Nee, daar hou ik niet van. Kondig maar aan. Konandig maar aan met. Zo heet hij. Konan Osiris. Zoiets. Komt uit Portugal en heeft het nummer Telemovies. En volgens Daniel is het bijzonder. Ja, heel bijzonder. Wat was dit onwijs slecht, hè? Nou ja. Slecht, slecht, slecht. Wat is slecht? En wat is goed? Ik vind het vooral heel bijzonder. En, we vinden het niet raar. Nee. Maar wel bijzonder, hè? Ja, het is niet uit onze cultuur. Ik wist ook niet dat ze... Ik ga namelijk even leuk om te vertellen... Feitje van Vincent, even leuk om te vertellen. Ik ga komende zomer naar Portugal op vakantie. Ik denk niet dat ze er allemaal zo bij lopen. Maar... Ja, maar het zou zo de buur van Salvador zo wel kunnen zijn. Ja, dat zei je al. Dat lijkt zo op elkaar. Als ik het zo het begin hoorde, denk ik, dit is Saoedi-Arabië of zo die meedoet. Ja. Nou, zullen die nooit zo snel meedoen. Maar
Dat verwacht je niet bij Portugal. Nee. Het is bijzonder en daarom denk ik dat wij er niet over kunnen oordelen. Ik kan er wel over oordelen wat ik denk dat Europa ervan vindt. Ik denk dat het niet aanslaat. Dus laat ik zeggen dat dat mijn persoonlijke mening is. Ja, voordat ik sluit me in ieder geval bij jou aan. Ja. Het is gewoon. Ja, maar wat je zegt, hè, voor hetzelfde geld is het voor hun heel mooi. Nou, voor mij is het niet de stijl van Portugal inderdaad. Dat niet dit. Nee. Maar ook wat die Sintje, je weet het niet. Voor hetzelfde geld. Ja, het is gewoon niet bij onze cultuur. Dat zei je net ook. Dan. Ja, precies. Nou, je puntjes. Nou ja, nul. Nou, daar sluit ik ook nog eens een keer bij aan. Helaas kan ik niet in de min. Dus het voor mij ook nul puntjes voor Portugal. Sorry, Portugal, het zit er alweer niet in. Gelukkig maar, want als jullie winnen, kunnen jullie het ook niet betalen. Weer naar Portugal. We konden het vorige keer al amper betalen. Ja, en het land in crisis. Ja. Dus gewoon volgend jaar weer proberen, jongens. Ja. Leuk dat jullie er zijn. Daar gaat het om. We zijn er blij mee. Weet je wie er ook bij zijn? Griekenland, Zweden, Armenië. Maar die zie je pas volgende week. Ja, jammer joh. Ja. Ik bedoel, ja. Nee. Dus wil je die zien? Abonneren, like deze video. Laat weten wat jij van Portugal vindt en van die andere twee landen. Dus vrijdag zijn we er weer. Even abonneren. Had je dat al gezegd? Dat heb ik allemaal al gezegd. Reageren. Ik snap dat je een beetje gedachten over Portugal was. Maar... Ja, anders lopen we niet. Tot volgende week. Woensdag, vrijdag.